Voor de andere ploegen uit het amateurvoetbal is de competitie nog niet begonnen. Ze speelden afgelopen weekend hun eerste bekerwedstrijd van in totaal 3 wedstrijden in de pool. En dat zijn meestal wedstrijden tegen ploegen uit de buurt. Het was kermis in Heel en dus werden al op zaterdagochtend de eerste bekerwedstrijd van dit weekend gespeeld. Heel ontving de gasten uit Linnen. En de scheidsrechter controleert zijn wedstrijdformulier digitaal en dat scheelt nogal gaat tijd. En de beide ploegen maken zich op voor de eerste wedstrijd die daar echt om gaat van dit seizoen. In de beker spelen natuurlijk zoals elk jaar ploegen tegen een die elkaar dus niet in de competitie treffen, maar wel uit de eigen regio komen. Er is dus een niveauverschil bij veel wedstrijden en in dit geval valt het niveauverschil wel met. Want Hebes wist zich net te handhaven in de 3e klasse en Linnen promoveerde naar de 4e klasse. En dat verschil dat zou ze toch wel terug mogen zijn in deze wedstrijd. Hebes is dus de favoriet en Lin moet proberen om de shine in ieder geval beperkt te houden. En misschien zit er dan nog wel wat meer in. We zien de openingsfase van de wedstrijd en de eerste kans voor Hebes en meteen de goal. Daar is de treffer. Het is de spits van Hebes, Lars Sonneville, die het gescoord. Die dat heel hengig draaide weg bij de verdediger. Leek even alsof er de eind 2 aan wilde gaan. Maar neemt dan een winst de bal met. En dan stuurt er de verdediging van Lin compleet het bos in. Nou, keeper Kevin Knobe van Lin kan er dan niet bij. 1-0 dus voor Hebes. En dat al in de openingsfase van de wedstrijd. En Hebes scheidt dan door. Over de zijkant. Goede actie. Man voorbij. Het is weer Lars Sonneville aan de bal. En daar gaat voor eigen succes. Hij misschien beter af kunnen liggen. Dit nu is de bal een prooi voor Kevin Knobe. Lin had het dus even lastig in die openingsfase. Eén keer al gescoord Hebes. En de combinaties zijn vloeiend. En dan is het weer Lars Sonneville die zomaar door kan lopen en de 2-0 scoort. En nu gaat het heel snel. In de openingsfase van de wedstrijd al meteen 2 doelpunten voor de toesploeg. Dan zien we toch waarom dat deze ploeg ook komend seizoen een trapje hoger speelt in het amateurvoetbal. Lars Sonneville met zijn tweede treffer. Hij scoorde er vorig seizoen tegen Boksem 5 in 1 wedstrijd. En nu staat zijn totaal al binnen een paar minuten op 2. Kijken of dat kan evenaren deze wedstrijd. Het is voor Lin natuurlijk niet te helpen. Hebes nog altijd sterker in de openingsfase. Daar is de voorzet en wat een kans! En neven geschoten. Een nieuwe mogelijkheid was dat voor Hebes. En dit keer gelukkig voor Lin geen treffer. Aan de andere kant dan Lin. In de aanval. Bal wordt doorgekopt en komt zomaar voor de voet. En het doelpunt. Het is Bob Schoenmakers die het gescoord. Speelt normaal aan de rechterkant van het middenveld. Maar nu even als gelegenheidsspits. Bij deze kans kreeg hij de bal recht voor de voet. En hij scoort de zogenaamde aansluitingstreffer. 2-1 op het scorebord. En Hebes leek in een makkelijke middag tegemoet te gaan. Maar nu is het verschil nog maar 1. Keeper Knobe wil de bal los en dan is het gevaar nog niet geweken. Kan de bal opnieuw ingebracht weer en dan de kopbal. Dat is niet heel zat. En het gevaar geweken. Opnieuw Hebes dat op zoek gaat naar een 3e treffer. Aan de zijkant. Mooie actie dit weer. Van Lars Sonneville. Hij ploegt de verdediging en dan een overtreding gezien. En dat was binnen de 16 en dus gaat de bal op de stip. Lars Sonneville heel sterk aan de bal. Goeie dribbelacties tot nu toe. En opnieuw de kans op een treffer. Maar nu de redding. Kevin Knobe naar de gooie hoek. En hij voorkomt de 3e treffer. Komt er nog een kans aan. En opnieuw de redding van Kevin Knobe. Die even binnen 1 minuut 2 hele prachtige reddingen maakt. En zo een 3e treffer van de toesploeg. Voorlopig althans voor Kump. Het verschil is maar 1 doelpunt. Ondanks dat Hebes te sterker was in die openingsfase. En dan kan zomaar Lin op gelijke hoogte komen. Als dit soort kansen ontstaan. Bob Schoenmakers raakt de bal hel. Maar ook te hel. En de bal gaat over de goal. Kaimewes zet de bal weer metgegeven. En dan de redding van de kwaadste niet. En dan kan de bal weggewerkt worden. Kans was voor Dives de Kort. Voorzet rijdt zomaar bij de tweede paal en dan via de paal en dan nog een shot en weer via de paal. En dan staat er een speler, boetespel. En hij de tweede shot in ieder geval niet geteld als het een doelpunt was geweest. 2 keer op de paal in 1 kans. En Kevin Knobe het een engel op de lat zetten. Beeld uit de tweede helft met de ruststand dus slechts 2-1.
En Lin ruikt dan dat er misschien nog wat meer aan zit. Een afstandsshot is van Santos de Kort. En de redding is van de keeper van Hebus, de kwaadste niet. Goeie actie opnieuw. Van natuurlijk van Lars Zonneveld. Zonneveld veel langs. Diagonaal ingeschoten, maar het vizier net gaat te scherp staan. Leuke omhaal, goed geprobeerd door de Kort. Raakt de bal net niet goed genoeg. Spectaculaire actie, dat wel. 2-1 op het scorebord. Onagwiet in de tweede helft. En Lin gaat maar weer eens op zoek naar de gelijkmaker. Dit is weer Bob Schoenmakers. Met de voorzet kan weer weggewerkt. Dan vanuit de tweede lijn afgegeven. Dat is de Kort. En de heel doet. En de bal gaat via de lat over. Dat hij de gelijkmaker moeten zijn. Wit natuurlijk ook Santos de Kort. Grote kans, vul in. Maar niet de 2-2. En Hebus is dan een beetje de draad kwijt, ligt het wel. Want er komt opnieuw de Kort. En dan moet de bal afleggen, maar dat uit er niet goed. Hij misschien ook wel voor eigen succes kunnen gaan. Er waren erg veel verdedigers met truc gelopen. Lange bal. Oh, dat komt toen bij Lars Zonneveld. En dan moesten dit soort kansen niet geven. Maar hij kreeg de bal niet goed voor de voet. Zonneveld met het shot. Nee. Grote kans voor Hebus, maar niet de 3-1. En zolang dat de 2-1 op het scorebord blijft staan, blijft de spanning in de wedstrijd. Daar komt Lin weer. Over de zijkant. Natuurlijk weer Bob Schoenmakers de doelpunt te maken van het afleggen. En nu dan. En geen doelpunt. En dan nog de blessure bij de spits van Lin. Maar ik hem verkeerd terecht ligt het wel. En hij zou gelukkig door kunnen voetballen. Dat is maar goed ook, want Lin is nog helemaal niet compleet. En hij eigenlijk nauwelijks reservespelers bij zich. Dus deze spelers moeten het dan door. Nu dan. Weer niet de gelijkmaker. De Kort met de kans. De kwaadste niet het de bal. 2-1 op het scorebord. Komt er nog een doelpunt. Lars Zonneveld, is dit een penalty? Nee, niet gegeven. Slotfase van de wedstrijd. Hebus zal de overwinning natuurlijk veilig willen stellen. En dan moeten ze eigenlijk nog één keer scoren. 2-1 de stand. De voorzet is van Fontijn. Komt achterin. Dat is de kans. Overgeschoten. Weer geen goal. En zo zien we dat de tijd langzaam verstrikt. 90 minuten op het scorebord. En geen doelpunten meer in de tweede helft. De wedstrijd zou eindigen in een 2-1 overwinning voor Hebus. En dan heeft Lin het helemaal niet verkeerd gedaan bij de ploeg die toch een hele klasse hoger speelt. Leuke wedstrijd, genoeg kansen. En dit biedt voor beide ploegen een groot perspectief voor het komende seizoen.